Ik ben van 22, ik ben 90. Ja, poets het net uit, nou. Gelukkig dat we nog zo binnen, nou. Ja, ik fiets nog en ik ben altijd onderweg, man. Ja. En waar mooi ben je dan ondergang? Wat zei je? Waar ben je dan mooi ondergang? Mooi ondergang? Ja, nou maar dat oerwerk dan van, ja, het is al heel wat klokken. Van vier, hè? Daar ben ik nog mee bezig. En, nou ja, dat... Mooi we die even zien. Wat zei? Mooi we die even zien. Ja, even zien. We zullen er even heen rennen. Ja, dat doen we. Dit is dan de kamer en hier is het keukentje. Hier is ik allereerst spullen. Prachtig, toch? Even zo wat. Moet ik net kijken. Nu doen we de keuken hier en dit is dan de kast. Daar staat dan dat oerwerk. Dat is net om een nacht. Nee, zei dat wel, man. Nee. Zo. Even dit oors. Zo. Het is van 1620. Wat een leeftijd, hè? Dat is nou ouder dan jou. Wat hè? Nogal ouder dan ik, ja. Nou, dan past er je krijgt in het rusthuis, nou. Dat wie ik al je kromp, je kent wel zien die dingen, nou. Ik dit erbij maken. En dat moet je dan, zo komt dat erin erin, weet je wat? Wat vind je nou zo mooi om klokken? Ja, wat moet er zitten, dat zit er van vroeger al in, nou. Toen ik op school wie, dat wie meester van der Wal. En dan wie ik thuis ook al aan het prutsen, nou, dat op een legere school gewoon, hè. En dan hier ik een wekker en al wat wekker. En dan zie ik in de bank en dan wie ik daar allemaal bezig, zo. En dan heb je de wekker weer bij je. Ja, nou niet weer meenemen hoor. Ja, wat moet je even zeggen? Dat ben de gaten zeker of zo, zeggen ze het nodig, nou? Ja. Hey, hoe gaat het? Nee, rustig. Chef. Maar ze net zo pesten. Doe maar. Dan was hem er allemaal lak of net, Joyce? Ja. Ja, maar ze zit nou te brieden en ik denk net dat ze van Aaien aankomt. Van het weekend is ze begonnen. En eerst een beetje heeën en wat takjes. En dan had ze een mooi nestje maken. En alle dagen had ze de aaienbijlijn, hè? Dus ik denk dat er nou een stuk of 10 aaien in lezen. Ja, Joyce? Ja, dat denk ik ook. Ik eerst wist Jorm, maar ik denk toch dat zie je binnen. En het is eigenlijk een naam? Ja, waggeltje. Waggeltje? Ja. Want een eind die waggelt altijd en zo. Hè? Ja. Van het ene op het andere moment wie is het er, dat we dachten, we die in de fjerde horen hebben, wat leidt er een prutte modder op een stop, wat is hier om een hoorn? En toen hier ze een beetje een koele uitgroeven. En even later, daar lag een aai. En de aai weer weer voort. Nou, we dachten, wat een vreemd spul. Oren dijs, hetzelfde verhaal. En toen had ze 12 aaienlijn. Dat wie vliegen hier? Dat wie vliegen hier, in maart. Toen was al betierd, toen was alles wat warmer. En toen gingen we toch eindepikjes op een stop. Maar dan rond die eerste voorlongers Ze en... hadden je mooi verhoors langs, al kwijkjend. En dit hier, maat. Dit in maart gebeurde er net. Maar ja, het wie hier koud, het vreer. Maar op een gegeven moment hetzelfde verhaal. De voordeur riepen, wat leidt hier een modder? Daar wiezen we, uw waggeltje. Moest me net bieden, hè? Hij moest me net bieden. En ze bloot echt gewoon zitten? Ze bloot gewoon zitten. Ja, we broeken altijd in de voordeur. We gaan weer rennen in en uit. De auto's rieden op en van het hingen.
De post komt bij Hallands en sjouwt er je niks om. Doe eens maar naar wat zien letten. We hebben moes van gisteren. Hij is toch een pakt? Ja, samen met mijn mem. En er zit cheese in, pindakaas in en een stukje komkommer. En ik denk dat ik dat al op had. Die zie ik niet meer. Nee. Vind je het net zielig dat hij nou in het wasken zit? Ja, dat vond ik ook al zielig. Maar we lieten een morgen of zo weer los. En dat weer dan weer. Tot de volgende keer.